De F-35 is dus een beetje loerder als de F-16. Zo'n 3 decibel. Bij 3dB kunnen de meeste mensen pas een waarneembaar verschil horen in geluid. Dus dat is een klein verschil wat je dan kan horen. De uitkomsten komen overeen met de verwachtings die Defensie al hier. Het is een succes in die zin dat we de belevingsvlucht hebben kunnen uitvoeren. Daarmee de omwonenden daadwerkelijk hebben kunnen laten ervaren wat het betekent als we met de F-35 opereren. Ten aanzien van de resultaten, die sluiten aan bij het huidige inzicht wat we hebben op basis van eerder onderzoek door het NLR en het RIVM. Omwenners hier het slimmer verwachten. Op basis van informatie die we hier in het boeteland zou er aanmerkelijk meer lawaai komen. Nou hebben we het zelf ervaren kunnen, zelf beleven kunnen en dat valt net aan. De uitkomsten lezen er. De eerste conclusie zegt. Wat nou? Belangrijk is denk ik de conclusie dat de ervaren verschillen dat die relatief klein zijn. Dus dat er geen grote negatieve uitslagen zijn. Ook niet dat we bij het fietspad dicht onder de baan, dat er geen waarden gemeten zijn die gehoorbeschadiging zouden opleveren. Dus dat is goed. Verder moeten we in de COVM praten over de nadere analyse. Nou, wat in elk geval gebeuren moet, dat is dat we met Defensie op tafel gaan en zeggen van hoe kunnen we nou zorgen dat het net slimmer wordt dan het nou is. En er zullen een aantal mogelijkheden van wezen. Ik denk aan vlieggedrag, dus mogelijk vliegenpatronen. Welke mogelijkheden er lezen weet ik net. Ik ben geen deskundige, maar het is zeker een onderwerp wat we aankaarten zullen bij Defensie. Opvallend is wel dat het landingslood volle loerder is en ook dat er meer luchtverplaatsing is. Dat kan gevolgen hebben voor de fietsers op de fietspaden. Als er bij fietsen, dat kan wel eens consequenties hebben. Dus dat is echt zeker een belangrijk punt voor u. Stoplucht misschien voor op het moment dat er een flintig hoek komt. Krijgen zoals op de baan zeker dat er een beltje gaat dat je net langs rieden maaien. Succes wat. Dat zou een oplossing wezen kunnen.